welkom op het Concerto Mosa Jurtsicus, georganiseerd door de Oud Prinsencompagnie en Harmonie de Vriendenkring onder leiding van Geert Jacobs. De Harmonie heeft net al het spits afgebeten met 3 mooie stukken. Olly, het presentator vanavond, zal er dadelijk nog wel even wat over zeggen, hoop ik. Ook zal hij sommige mensen hier vanavond nog wel even extra welkom heten, hoop ik. Ik beperk me ertoe ons iedere gasten, Marianne en Geert en Mariska en Sjaak, van harte welkom te heten. Prachtig dat de Mosa Jurtsicus aan Olivier is toegekend. Volgens de APC hebben jullie dat te danken aan Olly inzet voor de Welse gemeenschap en de carnavalsvereniging in het bijzonder. Met andere woorden, jullie hebben Olly jarenlang alle 4 de bien onder de kont uitgerend voor van alles en nog wat en in het bijzonder voor de Maasjoerd. En daarom is deze mooie onderscheiding dit jaar aan Olly toegekend. Chapeau. Jullie ziet dat nou niet, maar ik maak hierbij een diepe buiging voor Olly. Gaat er nou allemaal maar eens goed voor zitten of staan, want er gaat nog een hoop moois voorbij komen hier in de buurt vanavond. Allemaal veel kijk en luisterplezier. Rest mij het woord te geven aan Olly, rap van de tongring gesneden, presentator voor vanavond, onze APC'er Maat. Goedenavond mensen, allemaal van harte welkom op het Concerto Mosa Jurtsicus. Samenwerking tussen de Oud Prinsen en Harmonie de Vriendenkring. Speciaal woord van welkom aan onze laureaten die hier voor u zitten. Fijn dat je er ziet, maar ik wist wel dat jullie zullen komen. Veel plezier vanavond. Ik zie ook in de zaal andere oud-laureaten zitten, oud-winnaars van de Mosa Jurtsicus. Allemaal van harte welkom. En mooi om te zien dat de zaal weer zo mooi gevuld is. Hartstikke vol. Prachtig. Geleerd de stem net van Elian wel gehuurd. Het ze wel herkend. Elian kan dit jaar helaas niet de presentatie doen. Vandaar dat jullie dit jaar met mij moeten doen. Je ziet ook wel, die uitmonstering is iets anders als jullie gewend ziet. Ik zie gewoon in mijn APC Pekske maar hier komen staan. Ik denk, ja, dat is voor mij het gemakkelijkste. Ik ga ook niet proberen om Elian te imiteren. Dat kan ik niet, dat wil ik niet. Die is wat dat betreft uniek. Ik doe het gewoon op mijn eigen manier.